Regen, regen en nog eens regen. De afgelopen weken kwam er maar geen einde aan. Voor de stadjes voor wie de vakantie al afgelopen is, of voor wie de vakantie nog moet beginnen, is de regen vervelend. Maar de stadjes die nu net vakantie hebben en de toeristen die de stad bezoeken, die balen pas echt. Zoals dit natte Duitse echtpaar. Wir sitzen jetzt hier seit einigen Tagen und es regnet nicht nur ab und zu mal, sondern den ganzen Tag. Das kann man mit Zelten nicht machen, weil die Sachen, die Schuhe, alles wird nass. Op vakantie gaan betekent voor veel kinderen buiten spelen. Een verregende vakantie is voor de kleintjes extra vervelend. Today it is too much rain. Really. Very difficult. De enige troost die de campinggasten in het stadspark hebben, is dat er in Groningen gelukkig veel overdekt valt te beleven. We gaan nu even naar Groningen toe. En even naar het Groningen Museum in ieder geval. We zijn gisteren al bij het filmmuseum stripmuseum geweest. Dus we gaan even kijken wat er nog meer te doen is. Ja, lekker onderdak alles. Ja, zoveel mogelijk binnen toch wel een beetje met dit weer. Ook populair tijdens deze verregende zomer is deze subtropische pleisterplaats met, u raadt het al, een dak. Nee, dit is veel mooier toch? Lekker binnen, lekker warm. Nou, het is natuurlijk een rotzomer. Echt, ik heb 3 weken vakantie gehad, ik heb 3 dagen zon gezien. Dus niet echt prettig. En dan nu het zo even oplossen dus? Absoluut. Even lekker zwemmen, even lekker warm. En het regent ook, dus dan is het niet lekker. Dan is het lekker om in een overdekt zwembad te zijn. Maar soms ga ik naar buiten, kijk waar mijn vriendje zijn.